Zo'n landingsbaan is eigenlijk meer een soort structuur en een soort raamwerk waarbinnen de verschillende waterschappen en de markt en de kennisinstanties kunnen samenwerken. En mijn naam is Hans van Leeuwen en ik ben actief in het zatwaterprogramma van de STOA. Voor onderzoeksondersteuning en uiteindelijk ook het toepassen van remote sensing toepassingen in het waterbeheer. En ik ben hier nu om te pitchen, om te kijken van hoe kunnen we de landingsbaan, zeg maar, om uiteindelijk die producten naar de praktijk te brengen, de innovaties naar de praktijk te brengen, hoe kunnen we dat zo goed mogelijk zeg maar binnen het Brigade-programma framen. En er zitten heel veel vergelijkingen tussen, zoals zij bezig zijn met een innovatie naar de markt te brengen en zoals wij dat bij de waterschappen doen. De specialisten binnen het waterschap. En die moeten met elkaar zorgen dat er een transitie plaatsvindt van techniek naar een functioneel gebruik van een dergelijke innovatie. Elk waterschap heeft zijn eigen problematiek. Is niet zomaar één op één te vergelijken met elkaar. Dus dat hou je altijd. En dat moet ook. Want dat zorgt ervoor dat je je product zeg maar alle extreme situaties kan leren opvangen. Dus je hebt die variëteit nodig en die differentiatie heb je nodig om het product uiteindelijk echt goed te krijgen. Dus het is juist fijn als er veel verschillen zijn. Maar het kost wel meer tijd om dat in een algemeen product te vangen voor de hele sector, voor alle waterschappen. Juist die innovaties die stranden omdat er vanuit de organisatie geen acceptatie is. En het acceptatie bouwen en draagvlak bouwen, dat is mensenwerk. En vaak zit de ervaring al bij het waterschap. Dus hoe omarm je als waterschap dan de nieuwe innovatie? Nou, om te zorgen dat je dus zelf samen met de innovator je werkproces gaat verbeteren. Nou, en dat is organisatiewerk, dat is allemaal alfa-werk. En de techneut die kan zijn best doen, maar als dat niet goed wordt geregeld met elkaar, met de waterschappen, dan landt het niet. Dus.